Als ik ga terugdenken wanneer nou, mijn verslaving, mijn gebruik is begonnen, is dat eigenlijk als rond mijn 14e. Ik werk op dat moment al op het strand. En ja, daar wordt gewoon flink gedronken na afloop van het werk. En dan drink je gewoon bier. En de eerste keer, ja, was het wel spannend, maar was het helemaal niet lekker of zo. Maar de tweede keer wilde ik al gelijk meer. En dat kon ik daar gewoon vrij pakken. Dus dat resulteerde er ook in dat ik zoveel bier dronk, dat ik al bij de buren in de tuin wakker werd. De volgende dag ook gewoon niet meer weet wat er gebeurd is. Alleen hoe het dan gaat, ja, ik drink nooit meer. Maar een paar weken later gebeurt het weer. Dat was eigenlijk wel spannend. Wat ik daar misschien ook nog even in kan benoemen. Tijd zit ik op voetbal. Of steeds op voetbal. En toen was ik eigenlijk al stiekem aan het drinken op de voetbalclub. Hè, om te kijken als er glazen overstaan of stonden. Even snel wegtikken. Of in de kleedkamer of wat dan ook. Verslaving, alcoholgebruik gaat door. Ik drink eigenlijk steeds meer. In het begin is het elk weekend. Hoe ziet dat eruit? Ook weer stiekem. Ze waren allemaal nog wat minder streng in het kopen van alcohol. Dus het lukte me zelfs soms om gewoon wat biertjes te halen. En dan zei ik bij de supermarkt dat het voor mijn vader was. En dan dronk ik dat op het schoolplein op. Je raakt snel in situaties, beland in het uitgaansleven, ruzies, onder invloed. Al vrij snel, ik denk rond mijn 16e beland je een keer in een dronkenmanscel. Nou, dat gaat eigenlijk al door. Achteraf, wat misschien mijn nadeel is geweest, is dat het me nooit zo heel veel uitmaakt dat dat gebeurt. Op die leeftijd vind je dat eigenlijk alleen maar stoer. Ging maar door. Kom op mezelf te wonen. Student, altijd geld beschikbaar, een stuk studiefinanciering, een stuk geld nog van mijn ouders wat ik kreeg. Dus toen volgden de excessen zich eigenlijk steeds meer op. En ook hier omdat de last die ik daarvan had niet echt groot was. Ik had nog enigszins wel mijn cijfers en de verschijningsplicht was er nog niet. Toen ben ik eigenlijk gevraagd via een vriend van mij om in de financiële dienstverlening te komen werken. Ben ik gaan doen, maar dat is ook vrij snel omgeslagen in nog eigenlijk van het weekend gebruiken of van donderdag tot en met zondag elke dag gaan gebruiken. Hè. Met name alcohol, maar het blowen is er inmiddels ook bijgekomen. Het gokken is daar ongeveer een jaar ervoor bijgekomen. Eerst nog redelijk onschuldig op de gokautomaten, maar later steeds grotere bedragen. Ja, je kan wel rondlopen in je pak. Maar als je 's ochtends drank nodig hebt om te kunnen functioneren, ja, dan gaat het niet goed met je.